De tinten en tribunes steen en de stekken worden pleetst. De contouren van het concours Hippiek in Boetenpost, dat waanstje plak vindt, worden heel duidelijker. Als zo het waar wel beter kennen. Dat zit namelijk in schril contrast met dat van vorig jaar. Hier hebben we eigenlijk een te droge periode. En nu is het ook wat er weer, dus eigenlijk nooit goed. We hebben gelukkig zaterdag hebben we met wat sponsoren hebben we de ring prikken kent en instruid met Graf Zaan. Dus de ring zelf werd het evenement gebeuren zal. Ja, dat gaat aardig knap. Maar ik zou ook wel een prijs stellen dat van bovenaan nou een keer ophouden van ring, want we hadden wel genoeg gaan. Waar of geen waar, deze jongens komen graag een handje helpen bij de opbouw. De Fries is blij dat zij er binnen, want vrijwilligers vinden is geen garongetje. Een gebrek op vrijwilligers is namelijk een van de redenen dat het concours Hippiek in Dokkum of Fjouwer net teruggaat. Het is vaak groeien erin trouw en op een gegeven moment dat de vrijwilligers steeds hebben van we hebben geen verhuizing of we zijn klaar maar of wat dan ook. Ja, dan is het lastig om naar je te vinden, maar het verste ploegje is gelukkig nog heel trouw.